Ze lijken afwachtend. Ja, maar jullie zijn vreemd. Normaal word je bestormd. Kom maar, kom. Ja, Brigitte, het is een mooie kudde. Hoeveel schapen heb je? Schapen een 130 en geiten dat zijn er een 25. En elke dag hetzelfde ritueel, dan ga je ze halen. Ja. En dan komen ze naar beneden, in feite om te gaan werken, toch? Om te gaan werken, ja. Om de begrazing te doen voor ons, voor het Limburgs landschap, ja. Maar dat hebben ze zelf niet zozeer in de gaten dat het werken is, of wel? Nee, ze vinden dat hoofdzakelijk lekker. Dan zou ik zeggen, zullen we ze aan het werk gaan zetten? Ja, prima. Ja, prima. Mag jij doen. Oké, mag ik dan de poort openen? Ja, dan loop ik even naar die kant en dan mag jij hem openmaken. Even duwen. Ja, en dan... Aankomen. Aan het werk. Hop. Kom. Ja. Aangrazen, hè. Ho. Je hebt schapen, maar ook geiten. Ja. Waarom ook geiten erbij? Geiten die doen het houtachtige goed aanpakken, de braam en de brem. En de schapen volgen. En de geiten pakken dat heel goed, die rooien dat beter nog dan een schaap. En we hebben ze nu dus op de helft van de Winkelberg staan. Hier mag ik niet komen in de bloeiperiode. Na de bloeiperiode mag ik hier pas komen. En hoeveel dagen doen ze hierover? Over zo'n heel Hier gebied? ben ik toch wel, op dit stukje ben ik toch wel zeker 14 dagen zoet. Ja, met op-afzetten. Ja. En dan schuift het weer door naar een volgende. Dan schuift het door naar het volgende. Ja. Het lijkt me een heel mooi beroep, hè? Elke dag lekker de natuur in, met de kudde. Ja. Maar ook een beroep met zorgen, want ja, we kennen zoiets als blauwtong. Ja, toevallig ligt hier een ooi, die is nog een beetje ziek. Maar we willen ze niet uit de kudde halen omdat ze toch iedere keer mee wil. Ze eet nog. Ja. Lopen gaat iets moeilijker, daarom blijft ze ook mooi aan die onderkant en gaat ze de berg niet in. Je bent er ook schapen aan verloren. Ja, we zijn er een 20 stuks verloren aan de blauwtong. Ja. Het heeft ook wel consequenties voor het maaibeheer, hè? Ja, dat heeft het zeker. Vooral omdat ze allemaal toch wel, zullen we maar zeggen, ziek, zwak en misselijk waren. En dan is het tempo qua begrazing is, veel lager en dat hebben we aan moeten passen. Ja. Op welke manier wordt dat aangepast? Door ze langer op weides te laten waar ze rust kunnen vinden, herstellen kunnen en ze vooral bij elkaar laten. Omdat het is toch een kuddedier en je wil ze niet ergens alleen in de stal gaan leggen. En dat is redelijk goed gelukt. Ja, en deze, die komt er wel, hè? Ik denk het wel. We doen ons best. Het allerergste, hè? Dat heb nu de ergste gedaan. Oh, dat is moeilijk, hè? Hier staan Mergelandschapen. Waarom zijn deze schapen juist zo geschikt voor hier? Nou, ze zijn de hellingen gewend, het schrale, kalkachtige grond zijn ze gewend. En ze voelen zich hier goed thuis. En ik begrijp dat ze er soms ook heel vroeg bij moeten zijn, hè? Bij de jonge plantjes. Ja, vooral bij de braamstruweel. De takjes, dorentjes zijn dan nog zacht en dan pakken ze dat sneller. Maar dat is ook heel snel voorbij. Dus je moet er dan echt op zitten. Zeg maar. En is dat een taak voor de schapen of voor de geiten? De geiten zijn er helemaal fan van en de schapen die volgen dan wel. Maar daarom zijn ook zoveel geiten erin. Ja. Ik zie nog wel overal plukken gras, plukken struiken. Daar hebben ze omheen gegeten. Maar dat moet toch weg, hè? Ja, dat moet allemaal weg. Het punt is, als je ze nu stuk oplaat, dan pakken ze eerst alles wat ze lekker vinden. De kruiden, de bloemetjes. En zo trekken ze dan rond. En iedere keer als ze langskomen, pakken ze het lekkerste. En als het goed is, dat blijft allemaal staan, wat ze minder vinden. Maar het gaat wel nog weg. Ja. Is de bedoeling.